Niet alleen voor scholen en musea, maar in toenemende mate ook voor particulieren worden dieren tegenwoordig opgezet. Dat gebeurt onder andere in het preparateursbedrijf van Teurlings in Eindhoven. De huiden van de dieren worden eerst gedurende enkele weken gelooid, waardoor ze niet kunnen bederven. Vervolgens worden ze in een zogenaamde loutertrommel met behulp van zaagmeel gedroogd. Daardoor behoudt de huid zijn soepelheid. En dan kan het eigenlijke opzetten beginnen, waarbij de huid om een model wordt getrokken en dichtgenaaid. Hier gebeurt dat met de huid van een vos. De stichter van het bedrijf die het prepareren voor de oorlog als een hobby beoefende, heeft nu onder andere zijn 3 zoons als medewerkers. Voor het modelleren van de kop, wat het moeilijkste onderdeel is, wordt onder meer gebruik gemaakt van boetseerklei. Zo worden hier dagelijks tientallen dieren onsterfelijk gemaakt. Vroeger gebeurde dat op deze wijze ook ten behoeve van de wetenschap. Maar tegenwoordig gebeurt dat anders. Men vult de huid slechts op met watten, omdat men voornamelijk geïnteresseerd is in afmetingen en kleurpatronen waarvoor niet de natuurlijke houding nodig is. Veel van deze zogenaamde balgen, die betrekkelijk weinig plaats innemen, vinden we in het Rijksmuseum van Natuurlijke Historie in Leiden, dat een indrukwekkende collectie dieren bezit, waaronder alleen al zo'n 80.000 zoogdieren. Vele daarvan werden al in de vorige eeuw of nog eerder opgezet, zoals deze Noord-Amerikaanse bison. Het is een van de meest waardevolle collecties van Europa, mede doordat er tientallen uitgestorven dieren bij zijn, waaronder een Zuid-Afrikaanse blauwbok. Ook zijn er exemplaren van de eveneens verdwenen berberleeuw uit Noord-Afrika. In verband met het grote tekort aan ruimte in het museum is de collectie alleen voor wetenschappelijk onderzoek toegankelijk.